Management Team Noord, accountants en adviseurs en bouwbedrijf Rotterdam BV, official partners van ACV TV. Robbie Holder, vandaag gespeeld Data ACV. ACV wint met 0-4. Jij scoort 3 keer. Wat een wedstrijd. Ja, het was wel een te gekke wedstrijd. Veel spanning, vooral in de eerste helft. Kansen niet afgemaakt en veel kansen laten liggen. En het tweede veld was het gewoon dat we moesten winnen. We moesten gewoon winnen. Als je keek naar onze kansen, dan was het wel verdiend. Wat was vooraf aan de wedstrijd jullie tactiek? Wat was het spelplan? Het spelplan. Nou ja, we wisten natuurlijk, we hadden een overzicht over hun team wat in de basis zou starten. En daar hebben we ons gewoon op aangepast. En zoveel mogelijk ons eigen spel spelen. Want daar zijn we het sterkst in en dat blijkt ook wel weer. De eerste helft, de eerste half uur lukte dat eigenlijk heel goed. Opgelegde kansen. En hij ging er net niet in. Laatste kwartier in de eerste helft werd het wat minder, vond ik. Ja, natuurlijk. Omdat je probeert de hele wedstrijd een bepaald tempo aan te houden. En natuurlijk af en toe wel eventjes goede momenten rust te nemen. Maar we voelden gewoon dat hier veel te halen was. Dus dan ga je als team ook automatisch meer druk geven, meer inspanning leveren. En dan de laatste kwartier, de laatste 20 minuten, dan zakte het wat weg. Omdat we waren allemaal wel wat kapot. Het stond volgens mij al 3-0. Dus wat dat betreft, kan gebeuren. En dan de tweede helft. Eerste kans was voor Dato, maar daarna was het de grote Robbie Holder show, leek het wel. Ja, dat viel wel mee. Hoor. Ik heb veel te dank aan mijn teamgenoten. En het was wel mooi. Je hebt 3 keer gescoord. Welke van de 3 vond je de mooiste? Ik denk de eerste, dat schot. Kun je die voor de kijkers even kort beschrijven? Ja, ik ging naar binnen en de tegenstander stapte in. En die ging mee en toen kapte ik weer. En toen schoot ik hem in de rechterbovenhoek. 0-4. Ik denk dat de busreis naar huis, dat wordt een fijne reis, of niet? Jawel, ja, zeker wel. Als het aan de jongens ligt, dan aan ons wel. Ja. Dan wens ik jullie een hele prettige terugreis. Dank u wel.